Mieten is witte. Maar waar miet en wat weet je dan? De SP en Frisse Wind had er geen vertrouwen in. En daar zie je gewoon dat er gegoocheld wordt met metingen en het zal allemaal wel. Hoe zijn we te googelen massief als je maar al veel fruit net de provincie dat betrouwbaar docht? Nou, misschien denken ze wel dat ze het betrouwbaar doen, maar het komt niet boven water. En dat is ook weer iets van hoe graag willen ze dat? Op zo'n april kwam er een giele wolk met zwaveldioxine uit de piep. De kraammachinist, die het anoniem blauwe wol, maakte foto's. Hij werkte op het terrein naast Omrin en kreeg last van de kiel. SP en Frisse Wind willen weten waarom dit doel net melden is. Er geldt in Hallingen een convenant actieve informatieplicht uit 2007. En we vroegen ons af van ja, als die dus niet goed werkt of schijnbaar niet goed lijkt te werken, komen wij dus niet op de hoogte van dit soort zaken. De gemeente Haas wil net reageren. Ze verwijzen naar provincie en Omrin. Omrin zei dat het incident op zo'n april net van gevaarswaarde had. Als een heel soort van binnen krijgt natuurlijk, dan is alles giftig, ex-zwaveldioxide, maar daar had nog geen sprake van geweest. Maar een grote gele wolk liep het mij net goed. Nee, maar ik zie vaker bij branden gele wolken, maar net hier associaties, geen meidje met Moerdijk of ATF of wat dan ook. Dat is totaal net onsprake. Omrin maakt het haar meetings bier op het moment dat ze op 100% draaien. Heel mooi zal dat wezen. Maar zult er na incidenten toch eerder melden. We hadden hiervan geleerd dat hij meteen duidelijk wijzen maar naar boeten van we hadden dat incident gewoon met de gele wolk. Het is heel goed aandoen. En het is echt een incident in die zin. Maar daar hebben we van geleerd, als er weer wat gebeurt, dan zullen we dat melden. Want het kan ik uitluiden worden van, je besteedt natuurlijk onder een vergrut glas. Meestal ga je hem in de gaten van nou we praten nergens over, dat is beter voor u. Dat soort stomste wijzen is maar wat er gebeuren kan, dat doen we dus net. SP en Frisse Wind binnen benauwd voor wat er dan nog meer de loft in gaat bij het testen van de oven. We willen weten wat eruit komt en we willen dat ook duidelijk kunnen zien. En we willen dat Omrin zich aan afspraken houdt. Als Omrin zegt we komen met metingen dagelijks, dan verwachten we dat ook. En als een gemeente dat dus niet kan handhaven, een provincie faalt met handhaven, dat noem ik het al, dan hebben we een probleem. En dan zou je moeten zeggen van nou misschien moeten we eerst zorgen dat we het kunnen gaan handhaven en dan pas mogen ze weer eens opstarten. De provincie zou het vertrouwen te houden in de gegevens die zij van Omrin krijgen. Het gaat in de inregelperiode dus eens om een administratieve controle. Op het moment dat de oven officieel in werking gaat, zal de provincie zelfs meetings dwaan.